Eerst had het een hele strijd weet om die te krijgen. En dan is het hier en dan gooit het zomaar dicht. Dat vind ik niet mooi. Ik vind voor de mensen die er wonen is het spietig, denk ik. Want ja, we moeten heen en wat gebeurt er met ze? Maar voor mijzelf maakt het niet zoveel uit. Samen een paar reacties op straat in Sint-Anne. Nou, je haast zien hier jet het asielziekencentrum bij het dorp. Er wordt zelfs onderzocht dat het centrum mag uitbreiden worden koe. Bij de kringloopwinkel zullen ze het AZC in elk geval missen. Het zorgt altijd voor een soort klanditie. Al hadden ze ook wel negatieve ondervindings. Sommige mensen ze rennen om en daar heb je geen last van. Maar we hebben ook wel voorbeelden dat de vrouw weer bij de squan kwam en dat ze gewoon omruilen win. Dat ze hun eigen squan deel zetten en nu is het mijn naam. Dus dat gebeurde wel eens even. Maar hoe het algemeen, ben je dan als bedrijfsleider blij of vind je het jammer? Nee, we zouden graag zo horen dat ze blij winnen. Het is natuurlijk wel een klap voor het dorp. Ik bedoel maar 400 mensen minder. Minder heel uit Den Haag. De middenstand die toch een yield eruit helpt. Maar die inkepen die dingen worden door 1000 mensen. Busvervier, wat minder werk in. Maar aan de andere kant, daar had ik altijd een soort verzet west. Er is verzet west. En dat is er nog wel. Net alleen voor het dorp had de sluiting consequenties. Ook voor onderwijskoepel 4, die te squallen met zo'n 44 banen op het centrum runt. 4 banen verdwijnen en 4 keer net alle leerkrachten aan het werk houden. Boven dat zit op de squallen ook baan van boeteloze arbeiders die onder andere in de kasten werken. Ja, voor deze regio betekent het dat die band zich op een reguliere basisschool meldt. En dat die school maar zo goed en zo kweer mogelijk als het is. Dus die band onderwijs aan moeten. Dus dan ga je toch band die geen Nederlands verstehen en in een alle graag een grote klas te lonen komen. Nou ja, gezien de ontwikkelingen is dat inderdaad het geval. Ik de plan voor een nieuw asielziekencentrum in Dokkum binnen van de baan. Het oude centrum ging hier in 2009 dicht. Maar de gemeente onderzocht dat er toch weer een AZC naar Dokkum komen komen. Vanwege maatschappelijke en economische redenen. Ze hier zelfs al een locatie op het eeg op het plak van dit metaalbedrijf. De gemeente houdt het door op een kier. Het kan ik samen bewijzen dat er weer een toename van asielzoekers is, toch problematiek in de raad. Dus ja, ik zeg steeds nooit. Maar op dit moment is het wel even een eindoefening.